van Danielle Stok. En verrassing op de muziek van Lionel Richie, All Night Long. Veel succes, dames. Staat ook onder leiding van Danielle Stok. We zijn dus alweer een categorie hoger. De D-categorie is de laagste categorie. Dan komt de D-categorie, dan de C-categorie. Dan zijn we dus naar de B-categorie en vanmiddag gaan we naar de A-categorie, dus van allerhoogste niveau. Ik wens de meisjes heel veel succes. Dank u wel.